Het is zondagmiddag, we staan hier vandaag in Hulst bij de optocht van carnaval en we gaan eens rondkijken. Hoe vindt u de stoet tot nu toe? Tot nu toe mooi, maar er moeten nog vele mooie dingen komen. Zeker de wagens van Klingen nog. Nou, voor wat ben jij gekomen vandaag? Voor naar de wagens te kijken, hè? En voor mijn vriendin, want die loopt mee. Wat vinden jullie van de sfeer vandaag? De sfeer lijkt mij goed, veel mensen, ja. Ja, de wagens zijn prachtig, maar het weer zit niet helemaal mee, hè? Nee, het sneeuwt natuurlijk best wel wat, hè? Maar dat moet de pret toch niet bederven? Nee. Mensen zijn toch nog best wel met veel gekomen om te kijken. Olympiërs in ons midden. Als er wat gebeurt, zal er wel van Er is mij zojuist ingefluisterd dat u oud-burgemeester uit Hulst bent. Ja, dat klopt. En is dit de allereerste keer dat het ook sneeuwt tijdens de optocht? Nee, het is wel eens meer geweest. Het is wel eens zo koud geweest met sneeuw dat halverwege de tocht is afgelast. Oh, echt? Dat is jaren geleden, ja, dus dat kan wel eens gebeuren. Maar ja, het is wel heel erg jammer natuurlijk. Dan iedereen doet zijn best. Het begon vanmorgen zo mooi en er is niks meer van overgebleven. Het weer viel een beetje tegen, maar dat kan de pret zeker niet drukken. We hebben prachtige wagens gezien, het was echt een hele mooie optocht.